Geweldig. We zijn dus onderwijs naar de Reuzen. Juist de week al, maar hoe je het met de vriendin en de zoon. Ik heb net een Reuzen daar. Dus we nemen nu even steeds maar het standaardpad. Ik denk dat de meeste mensen in Ljouwt komen. Dus gewoon met de auto naar een van de parkeerplakken en dan met een bus naar het centrum daar. Zit hier ook een jurk, jongen. Het is heel normaal om een jurk aan te hebben. Ja? Even wat vind het wat raar dat ik een jurk aan heb, maar het valt wat daar. Waarom vind je het raar dan? Nou, dan zei ze, dan had een jurk aan. Nou, is te versieren die Reuzen dan? Dat zei ik hier om de al. Dit is helemaal nergens. Dit is echt precies die stem. Dan heb ik echt een andere stem. Ja, precies dat stemwerk, hè? Dat is me heel goed nijden. Jongen. Geweldig. Daar was hij al, de filmmeester. Prachtig, wat een goed parkeerterrein. Misschien valt hij nog ken. Het zit lager vol, maar daar kunnen ooit nog auto's staan. Dus misschien moeten we het misschien wel de drokste daar hier. En dan zit het helemaal vol met auto's daar, denk ik. Wat je maar snel als je. Nou, het is al horen, dus ik verwacht zeggen dat het de drokste is nou, ja? Dat er voor mij ook heel veel mensen komen. Dus dan snij ik hier. Heel veel mensen gaan er komen dan. Ik hoor nog net een betalen, ik ben er 12,50 weer, dus deze houden we maar wel. Deze 12,50 houden we even te zinnen. Best en als je ook de bandjes meekrijgen. Ik kan zelf hier een extra om mijn beul krijgen. Dus en ook hebben we al access all areas. Fantastisch. Geweldig. Blijf zitten. Zo, alstublieft. Maar ho! Ik zit al. Oeh. En er komt namelijk nog een rolstoel. Ja, dat wat ik wordt speciaal voor mensen maar erin vanzelf. Dus dat is al even zien wat erin past en wat er nog net in past. Maar dit is een mevrouw die zit hier. Mooi rustig zoals op het ding zoals hier in Ljouwt, want de Riethaus net naast het op het ding, mooi rustig. Nog vaker, zo'n autovrije zondag of zo. Toch? Dat zou wel leuk zijn, denk ik. Nou, we zijn nu aangekomen op een Skroons. Dan gaan we nog verder. Nou, daar gaan we, hè. Zo, iedereen rent nog in kolommen, dus naar het centrum daar. Dus de ondernemers op de Skroons, die gaan goed daar. Het zit al aardig vol, dus ik weet hier ook nog net vol mensen. Maar ik denk dat er hier wat loskomt, ik heb geen idee wat daar. Maar... Attention, réception des armes à bord. Attention aux armes sur tribord, on continue bâbord, M. Michel. Tout doux, M. Michel, pied gauche levé. Attention sur tribord, M. Michel. On a de la place posée, pied relevé. Posé, les foot, hop. Terre, le foot, hop. Allez, messieurs, attention, M. Stéphane, on va tirer pas dans les consommations. Pied relevé. Posé, pied gauche levé. Terre, le foot, hop. Alle maat, thuis. Terre, linkervoet, hop. Les van jezelf in het beeld. Ja, de reus die gaat daar dadelijk de sleep. Nog even net heen, want het is hartstikke droog. Het is heel vol met mensen. Misschien gaat daar zien dat de famke nog zien komen of de hoen. We binnen wat er in de kamer, of ik ben er een in de kamer. Ik had een vriendin even achtergelaten bij de winkel. Maar ze zien dat het een beetje te beloeren is. Dat famke lijkt je blijkbaar te sliepen. Het reuze famke. Dus we zullen het even loeren. Geweldig. Leuke jongens naar de Friese vlaggen. Vond een leuke vlag. Doe dan toen moet je niet weten. Omheen bedoel ik. En was meer zijn abonneer dan op de Friese vlogger. Dan zeg ik. Tabé. Tabé, zeg ik dat? Nee, dat zeg ik. Nou, zeg ik nou, ik ken het tabé. Tabé. Geweldig.